1, 2, 3. Jongens, succes. Yo. Ja, jongens, dat moet harder. Zo kan je dat niet worden. Nog één keer, kom op. En de papa en mama doen nog mee. 1, 2, 3. Oh, daar komt nog iemand aan. Vertel. De brandweer Piet.
Nou, meneer de burgemeester, ik heb u net al een tijdje gesproken over een klein probleempje in de toren, Sinterklaas. Wat is er gebeurd in de toren, Piet? Nou, we hadden een klein brandje. Een brandje, maar dat kan niet zo wat. Nou, dat kan wel, Sinterklaas. Maar we hebben heel veel geluk gehad dat de Pieten binnen waren, al in de toren. Ja, maar jij bent toch wel de brandweerpiet die ik meeneem naar Losse, want ja, het mag natuurlijk niet gebeuren dat de brand komt. Daar ben jij voor. Dat klopt, en daarom heb ik ook een cadeautje voor de burgemeester. Om voor in de toekomst, mocht er opnieuw brand uitbreken in de toren, dat er een rookmelder afgaat. Meneer de burgemeester, een rookmelder. Voordat u 's nachts slaapt, dan ruikt u geen rook natuurlijk. Is dat geen goed idee? Nou ja, dan moet hij wel heel hard gaan melden voordat ik het in mijn huis hoor dat hier brand is. Dus ik denk dan dat het een hele dorp wakker is. Maar een rookmelder, dat is altijd, komt altijd goed voor pas. Altijd handig. Nou, dan is die voor u. Ja. Nou, dank u wel, Sinterklaas. Ik denk dat ik hem in de toren straks ophang. Nee, zodat niet in de toren, dat hoor je toch niet. Bij jouw neus. Jawel, Sinterklaas. Hij is juist voor in de toren. Ik denk dat niet veel zin heeft. Jawel. De burgemeester heeft, als het goed is, zelf ook brandmelders in huis. Oké, okay, ja. Nou, dan gaan we. Ik heb genoeg brandmelders in huis. Okay. En als ik kook, gaan ze ook af. Oké. Okay. Nou. Oké, okay. Sinterklaas, wat zullen we doen? Zullen we even een rondje langs de kinderen? Ik ga een rondje langs de kinderen. Ja.